Minke die docht de lied en die speelt dan gitaar. Ze willen ondertussen hun instrumenten even ondertakken. Dat wordt het natuurlijk even. En om even kleer te staan voor hun noemer nacht dat ze dus doch voor lied. Een van de 15 kandidaten die dus mij door onliet. En de studio is van Jim Frolie. Dank u wel. De mannen had het laatste wut. Sterrenbeamen, stil de schiemen. Just de vogels zwijgen. Just de vogels ze zwijgen. Triest is het zwiert van de nacht. Zeft in het mosk. Sjog omheen, sterren struien ze strielen, sterren struien ze strielen. Jip in het woord, zonder de zinnen, zonder moed kan ik herinneren. Jip in het woord, zonder de zinnen, zonder moed kan ik herinneren. In het diepst van de nacht, dan strielen de sterren. In het diepst van de nacht, dan komst weer bij mij. In het diepst van de nacht, dan sjog ik de sterren. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. De nacht is voorbij. Jocht, grien, de vogel is weer vrij. Sterren bleef bij mij. Sterren bleef bij mij. Diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood. Kan ik herinneren, diep in het woord, zonder de zinnen, zonder nood. Kan ik herinneren. Van de nacht, dan strielen de sterren. In het diepst van de nacht, dan komst weer bij mij. In het diepst van de nacht, dan sjog ik de sterren. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. In het diepst van de nacht, dan ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Vrij ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Ben ik weer vrij. Minke en Lucia live hier bij Omroep Friesland in de midden van Friesland. Ja, en no snijn binnen ze trouwens nog te Sjen in Himmelum op de streekmarkt het Flinke Bosje. Ze spelen dan 2 keer en als dat Sjen was, dan kan dat vanzelfs. Dan zijn ze waarschijnlijk meer vestigd dan als al in nog deze, als net Minke. Ja, zeker. Ja, 2 keer een half jaar loeren in Hemelen, hè? Ja. Ja, dus dan spelen we ons hele repertoire. Ja. Wat is je verwachting van lied? Voor u? Mm-hmm. Oh, nou ja, we hopen dat we de finale herheljen. Dat is voor mij dat is leuk. Dan kunnen we op een grote podium staan en mijn band. Dat lijkt het is erg leuk. En verder dan zeg ik het wel. Ja, de ervaring. Ja, ervaring en het avontuur. Hoe gaat dat al hier en hoe mat dat? En we zeggen het wel. Nou, ik wil hem een hele protte willenwensje en ik vond het hartstikke leuk dat je hier kon wonen vanuit Weensum, Greensland. En een hele protte succes. Ja. En zo'n beetje oor of wieken, ja, dan weten we ongeveer als je hem erbij zit. Bij het zien. We hebben nog een aantal kandidaten te gaan, want we hebben nog 4 gewoon en we moeten uiteindelijk natuurlijk nog 15 in totaal. Dus we zullen afwachten. Oké. Nou, dankjewel. Oké. Ja, hartstikke mooi.